Laat me het weten in de chat als je Liberty hebt geopend. Zet een Liberty in de chat als je Liberty hebt geopend. Ik zal eerst de uitleg van Liberty geven voordat we trades gaan pakken. Ik heb gezien dat mensen te afhankelijk zijn van de live sessies. Dat moet niet gebeuren. Iedereen moet zelf weten hoe jij zelf kan traden als er geen live sessie is. Overdag, avond, 's nachts, dat je gewoon zelf kan traden. Deze academie is niet om mensen te maken of op te richten die afhankelijk zijn van live sessies. Nee, je moet zelf kunnen traden. Daarvoor heb je ook betaald. Dus dan ga je dat ook leren. Je betaalt niet om live sessies te hebben. Dus ik zal mijn scherm met jullie delen. Dan zullen we gelijk gaan beginnen. Oké. Allereerst kijken wij nieuws voordat we gaan beginnen. We zien hier dat Australische dollar rood is. Dat betekent dat wij niet zullen traden in Australische dollar nu. Rode map betekent je treedt daar niet in. Gele map betekent dat je wel toegang kan krijgen en goed erin kan traden, zodat er geen impact van het nieuws op die currency is op dit moment. Vervolgens open je de currency trend meter. Elke keer wanneer je een trade gaat pakken, check je het en verfris je het. Dit is natuurlijk je broker. Oké, zo. Je open Liberty. En dan ga je bij strategies en dan druk je Simple Scalper HFX. We gaan dat nu gebruiken. Hoe werkt de Simple Scalper strategy? Je hebt 4 punten plus bij Liberty Simple Scalper HFX. Waar jij op gaat letten. Nummer 1. Jij checkt de currency en de type. Hier staat het voor een sell. Dan ga jij checken of je de 4 bevestigingen hebt. Ik zal even de chart veranderen naar 5 minuten. Oké. Let goed op. Als je notitie kan nemen, neem notitie op. Trouwens, kan iedereen mijn scherm zien voordat ik doorga? Als je mijn scherm kan zien, zet een ja in de chat. Deze sessie wordt opgelopen, zodat je het later terug kan kijken. Cool. Voor een call, dames en heren, dit is voor een call. Ik herhaal het nogmaals, dit is voor een call. Als je een call wilt hebben, dan wil jij, nummer 1, dat de candlestick in de buurt is van de blauwe Bollinger Bands. Dat is 1 punt. Dus deze candlestick hier in de buurt, waar mijn muis is, dat is 1 punt. Tweede punt is, jij wilt dat de IME-lijn, dus deze paarse lijn, onder de candlestick is. Dat is 2 punten. Vervolgens wil jij dat de stochastic, dat is deze lijn, waar mijn muis nu is, dat die door deze barrière is gekruisigd, dus de blauwe beneden en omhoog kijkt. Op dit moment is het midden, dus je kan dat niet als een punt tellen. Vervolgens wil je dat de RSI-lijn, deze lijn, hetzelfde doet als de stochastic. Dat het ook hier is gecrossed. Kijk of ik het voor jullie kan tekenen. Dat het hier is gecrossed en dat hetzelfde ook hier gebeurt. Dit is allebei 2 punten. Dus candlestick in de buurt van de Bollinger Bands, 1 punt. IME-lijn onderin en het kijkt omhoog, 2 punten. RSI, stochastic, allebei 2 punten. Dus in totaal 4 punten op dit moment. Dan heb je de volume bar, dat is deze.
Jij wilt dat deze overeenkomt met je lijn. Dus voor een call. Het moet blauw zijn voor een call. Dat is 5 punten. Dus in totaal heb je nu al 5. Dus je zou op zich een trade kunnen nemen als het zou kloppen. Zesde punt. Deze grijze lijn. Zie je deze grijze lijn? Deze grijze lijn moet door een candlestick heen zijn en onder de candlestick zijn voor een call. Het moet onder de candlesticks zijn voor een call. Dat is dus 6 punten. De zevende punt is de parabolic dots. Dat zijn deze puntjes. Deze kleine puntjes. Als het voor een call is, moet het onder de candlestick zijn. Als het voor een call is, moet het onder de candlestick zijn. Oké, dus dat zijn de 4 punten plus. Nu voor een sell. Ik ga het nog 1 keer doornemen voor een sell. En dan ga ik jullie vragen stellen. Zodat ik kan checken of jullie het goed hebben gevolgd. Alright. Zo nu voor een sell. Voor een sell wil jij dat deze candlestick in de buurt is van de rode Bollinger Bands. Dus het komt er tegenaan of het is echt dichtbij in de buurt. Dat is 1 punt. Vervolgens check jij of de IME-lijn boven de candlestick is. Dat is 2 punten. Derde punt is de stochastic. Het moet net als bij een call over deze rode lijn zijn en naar beneden kijken. Hetzelfde geldt voor de RSI-lijn. Moet ook omhoog kijken en naar beneden kijken. Dat is allebei 2 punten. Dus nogmaals, voor een sell moet de candlestick tegen de Bollinger Bands aan zijn gehit, gekomen of dichtbij in de buurt zijn. Dat is 1 punt. Tweede punt is IME-lijn. Moet boven zijn. Dat is 2 punten. Derde punt is de stochastic. Moet omhoog crossen kijken naar beneden. Dat is 4 punten. Vijfde punt is de RSI. Zesde punt is deze volume bar. Moet rood zijn voor een sell. En dan natuurlijk deze grijze lijn moet ook boven de candlestick zijn. Dat is voor een sell. En dan de parabolic dots moet natuurlijk boven de candlestick zijn voor een sell. Zijn er tot nu toe vragen? Laat me het weten in de chat. Zijn er tot nu toe vragen? Liberty is heel simpel. Als je Liberty niet snapt, hey, dan ben je fire, man. Liberty gaat je Liberty geven. Liberty is simpel. Dus als je dan vragen hebt, laat me het weten in de chat. Voordat we beginnen. Laat me weten of je een vraag hebt. Alsjeblieft, snel activeren. Snel activeren. De markt loopt. Op dit moment, we lopen geld mis. Hoe kom je bij Liberty? Je logt in op je broker. Dan ga je naar IM Center. Als je bij IM Center bent, ga je naar links. En dan druk je op Strategies. Als je op Strategies drukt, gaat het je open naar een pagina. Dan scroll je helemaal naar beneden. Dan druk je op HFX. Als je op HFX hebt gedrukt, dan ga je Liberty zien. En dan kan je op Liberty drukken. En dan log je in met je gebruikersnaam en wachtwoord. En dan kan je in Liberty gaan. Goeie vraag. Weet je wat de entry price is? Maakt het uit hoe ver de EUN-lijn boven de candlesticks is bijvoorbeeld een sterker setup als het dicht bij de candlestick? Nee, de IME-lijn hoeft niet in de buurt te zijn van. Het moet gewoon of eronder of erboven zijn. Daar draait het om, bij de IME-lijn.
Dat is deze paarse lijn. Hoe weet je op hoeveel minuut je exact erin moet gaan? Bij Liberty ga je erin aan de hand van de chart. Dus als je je chart op 5 minuten hebt, ga je erin. Als je de bevestiging hebt, ga je erin voor 5 minuten of 4 minuten. Is je chart op 2 minuten, dan ga je erin voor 2 minuten of 3 minuten. Dat is aan de hand van je chart. Is het op 1 minuut, dan ga je erin voor een minuut. Dus bij Liberty ga je erin de minuten dat je chart is. Dus je hebt het op 1 minuut gezet, dan ga je er voor 1 minuut in. Dus daar heb je bevestigingen voor een lijn, voor een trade van 1 minuut. Dus nu, als mijn bevestigingen zouden kloppen, zou ik erin gaan voor een minuut. Soms als je 6, 7 punten hebt en het schiet naar een poet. Waarom en hoe kan je dat duidelijk zien? Hele mooie vraag. Fouda. Je moet altijd geduld hebben voordat je de trade binnengaat. Als je bevestiging ziet tijdens dat een candlestick bezig is met tellen, hier zien jullie. Wacht even. Oeps. Hier zien jullie een teller. Jullie zien de teller hier zo. Als je een candlestick wil binnengaan, moet je wachten totdat de teller is afgelopen. En dan, nadat het is geweest, dan kan je zien, als er nog steeds volgens je bevestiging is, dan kan je erin gaan. Wat velen van jullie doen is, jullie hebben bevestiging gezien, gelijk willen jullie erin gaan. Dat is gierige traders. Als je gierige trader bent, ga je veel geld verliezen. Je moet niet gierig zijn, je moet geduld hebben. Ik was met iemand een privé-sessie aan het geven. En diegene wou zo graag enteren. Hé, wanneer gaan we enteren dan? Wanneer gaan we enteren? Ja, wanneer gaan we enteren? Je kan zomaar enteren en dan je geld verliezen. We doen dat niet. We wachten op bevestiging en dan gaan wij erin. Dus hoe je de juiste entry kan bepalen. Wanneer de candlestick verfrist, waar het begint, dat is je entry. Dus als je bevestigingen kloppen, waar de candlestick opnieuw begint, dat is je entry. Alright? Ik hoop dat ik je vraag heb beantwoord. Nu gaan we live trades pakken. Cat JPY. Oké, hebben jullie dit opgemerkt? Deze lijn, deze candlestick was eerst hier. Is het naar beneden gegaan. Kwam het in de buurt van de Bollinger Bands. Toch? Van deze blauwe. Het was hier gehit. En nu is het omhoog gegaan. Zien jullie dat deze lijn gecrossed is? Zien jullie dat deze lijn gecrossed is? 1, 2. De volumebar is ook blauw. 3. EMA is beneden. 4. 1, 2, 3, 4. Bollinger Bands. 5. We hebben nu 5 bevestigingen, dus we zouden erin kunnen gaan. Alleen, de parabolic dots zijn nog niet beneden. En deze grijze lijn is nog niet beneden. Maar dat is niet erg. Je hebt 4 plus punten. Dus als we de trade zouden pakken, zouden we klaren bij CAD JPY. Was dat duidelijk voor iedereen? CAD JPY is niet te zien in IKCent. Daarom is IKCent een stomme broker. En daarom gebruik ik race option. IKCent. Ja, man, dat is IKCent voor jullie, man. IKCent heeft geen CAD JPY. Zielig voor jullie die IKCent hebben, man. Anyway, we gaan beginnen.
Kijk, ik bid dat jullie allemaal jullie account groeien op iKeyCent. En dan kunnen jullie met 250 € naar Race Option of White Forex gaan. De eerstvolgende die zijn account groeit naar 250 € en kan switchen naar Race Option, krijgt 100 € van mij, persoonlijk. Stuur me een bericht. Je krijgt van mij 100 €. En je moet bewijs laten zien. Je moet screenshot van het bedrag wat je nu hebt. En dan wanneer je 250 € hebt gemaakt en je kan switchen naar Race Option of White Forex, moet je me een screenshot sturen. Geef je 100 € direct. We praten niet veel. Alright, laten we beginnen. Hey, wie doet deze dingen dan? Stop me wat je doet, man. Wie doet dat? We even niet kinderachtig doen, bro. Gedraag je even, man. Wie doet dat? Wie doet zo kinderachtig? Als ik erachter kom wie je bent, ik flash je. Hey, begin niet. Beginnen jullie niet. Het is vroeg, man. Gedraag jullie even, man. Kinderachtig gedrag je zo. Je bent toch geen 12, je bent toch geen 12, man. Jullie beseffen niet, we kunnen je gewoon trekken. Hè? Dus niet typen of schrijven op Kwame's scherm. Dankjewel. Je kan je zo je denkenscrash. Let's go.
Zoals jullie zien, ik ben goed aan het zoeken. Ik forceer geen trades. Als je geen geduld hebt, kan je deze Zoom verlaten. We zijn hier niet om trades te forceren. Dus heb geduld met me. We zullen trades gaan pakken. Alright? Jullie kunnen naar GBP gaan. GBP. Zet je timer op een minuut. When you go to university, lecturer is your teacher. When you go to work and home, government is your teacher. I said when you go to school, teacher is your teacher. When you go to hospital, doctor is your teacher. When you go to church, pastor is your teacher. When you come to listen to second band, uncle is your teacher. All right, now let's go now. Laat me weten of je erin was geweest. Ik ben break-even gegaan. When you go to school, teacher is your teacher. When you go to promote your tooth, dentist is your teacher. When you come to listen to second band, uncle is your teacher. All right, now let's go now. What they have been teaching us is not African. Zie sommige lessen, sommige hebben gekleurd. Education is what they teach us every day. To carry on the legacy of the colonial. Dit was een sniper. Dus als je met sniper kan pakken, dat is mooi. Dat is simpel scalper. Dus als je te laat bent om te enteren, moet je niet enteren. Teacher is your teacher.
any band. Ambali is your teacher. I'm back. One can pay you, one can share no. What's in that day? One can pay you, one for the when you feel for school, teacher is your teacher. Log in en log I uit. say when you fail for university, lecturer is your teacher. When you fail for work, Lord is your teacher.